Goejoen. Koude boppenluchten wie met name van de morgen heel mooi te zien op deze pluzige boppenkant van deze bui. Toen de klok van 6 stap ik ongeveer achter de computer en dan check ik eerst even van hoe is de atmosfeer op Hichten. Ja, op basis van die verskate waarmodellen moet ik de beslissing maken van het zal zou uitpakken of het zal zou uitpakken. Het is vergelijkje, analyseren. Op basis daarvan maak ik een waarversissing. Maar dat had ik heel bot te krijgen met hoe de temperatuur op Hichten is en ondergroen. En dat neemt van alles mee eigenlijk om jelve zon wat ik inbellen voor de radio. Nou en dan ik de rest van de miantie het even om de nieuwe waarkaarten te analyseren en dan mijn waarbericht weer te fine-tunen. Het is heel belangrijk om de modellen in de gaten te houden, maar het is ook vooral heel belangrijk om te zien van hoe pakt het echt uit? Dus dat moest de hele tijd eigenlijk wel wat in de gaten houden. En dan heb ik om 12 uur en jelve een radiopraatje. En dan middags zorgen we ervoor dat we de televisiekaarten dat goed stiert. Plus dat die foto's klaargezet worden. En dan ging ik de fysiologie in. Dan heb ik even een soort wellness moment. Maar dat is het moment waarbij ik me nog even tarieren kan op het televisiepraatje. Want waar maak je namelijk net broek van autocue. En dan voor de camera en dan knallen. Nou ja, en dan heb ik middags om 4 uur hier nog een radiopraatje. En dan om jou 4 uur nog. Uiteindelijk is het natuurlijk heel bijzonder als je van je hobby je werk maakt maaien. Ja, daar heb ik wel echt een heel soort mas van mij. Wat was mooi aan het jongeren die het waarvrouw willen willen of man? Nou ja, volg je passie en volg je hart. En ik al slag het misschien net om via de officiële paden ergens op een baan te komen wat ik maar leuk vind. En dan soort altijd ik wil via een oren waar ik ken.